Ook rector magnificus Stella van Rijn is heel tevreden en legt uit wat de rol van de universiteit is bij deze Sustainable Awards. Stella van Rijn, we hebben net met Iwan Zunder gesproken over de Sustainable Awards. Hartstikke mooi, het groeit. Het is niet meer op de universiteit, het is geüpgrade naar de centrale bank. Dat is ook al heel mooi. Waarom is het zo belangrijk dat een universiteit als deze zich met die sustainability bezighoudt? Nou, we zijn een nationale universiteit en een kennisinstelling. Ik weet dat veel mensen naar de universiteit kijken als universiteit voor opleidingen. Maar behalve die opleidingen doen we veel meer met kennis. En wat we vooral heel erg sterk willen doen, en wat we dus al jaren doen met Sustainable, is studenten verbinden aan de praktijk en wat ze dan met die kennis moeten en kunnen doen. Dus we leren ze, we brengen ze kennis bij en heel veel persoonlijke professionele vaardigheden die zo cruciaal zijn, naast die gewone kennis in je hoofd, door hen opdrachten te laten doen. En gooi ze maar een beetje in het diepe. Laat ze maar eerst onwennig zijn. En hoe moet dat dan? En wat moet ik dan zeggen bij die bedrijven? En waar ligt dan de oplossing? Dus je laat ze ervarend leren, verkennend leren, met elkaar leren, ook heel belangrijk. Ja. Dus je brengt ze kennis bij, vaardigheden, inzichten, mindset en attitude. Ik heb in de paar jaar dat ik Sustainable heb gezien, eerst buiten de universiteit en nu als rector magnificus, heb ik zelf studenten enorm zien groeien. Doordat ze het moeten presenteren. Ja. Dat is iets... Ja. En Iwan grapt ook wel eens, ik ben eigenlijk niet meer de baas over Sustainable, dat doet dat team van studenten. Nou, dat is wat je wil. Ja. Dat zijn de professionals die je wil afleveren. Maar dat is in het verleden natuurlijk vaker over gesproken. Hè? Universiteit, het centrum moet centraal in de maatschappij een rol spelen. Dat betekent ook dat er meer samenwerking moet zijn daarbuiten. Ja. Dit is hier een concreet voorbeeld van. Absoluut een concreet voorbeeld van. Wij noemen het ook learning communities bijvoorbeeld. Waarbij je triple helix gaat werken. Je koppelt studenten, bedrijfsleven, bij voorkeur ook andere kenniscentra en overheid bijvoorbeeld. Want we werken voor het land. Ja. Dus we werken aan opdrachten, aan onderzoeksvoorstellen en opdrachten en aan opleidingsdingen die belangrijk zijn voor het land. Zodat die studenten zich daarna waar kunnen maken in het land waar je leeft en woont en werkt. Zijn de bedrijven nog geïnteresseerd of zeggen ze na 3-4 keer van nee hoor, we hoeven de studenten niet meer? Nou, ik ben enorm trots op het feit dat het gelukt is om een aantal van die bedrijven, dat zijn ook echt grote belangrijke bedrijven, meerjarig te binden. Okay. Dat laat zien dat er een commitment is en dat ze beseffen dat je uiteindelijk hier ook een kennispool moet hebben en moet organiseren. Want wie anders moet met oplossingen komen als we niet onze eigen kennispool creëren op het eiland? Ja. Kijk, ik zeg niet dat alle studenten hier moeten blijven studeren en hier alleen maar moeten blijven werken. Maar degene die er zijn, daar moet je wel het beste mee doen. Daar moet je het beste mee doen, maar ook dat studenten veelzijdige ervaring opdoen. Ja. En daarbij zorgen ook dat alle studenten op reis kunnen gaan, dat ze naar het buitenland kunnen gaan. Ja. We willen die learning communities ook intertwinen met de exchange students die naar UOC komen vanuit het buitenland. Want je wil intercultureel, multicultureel samenwerken. En je wilt dat de studenten niet in hun comfortzone blijven, want dan leer je niet. Je moet uit je comfortzone met andere studenten, andere opdrachten, bedrijven, andere faculteiten in het diepe gegooid en dan goed leren zwemmen, want dat word je later in het leven ook. Ik vind het een mooi project.